Transportbedrijf Van der Veen in Sumar vreegt het faillissement aan. Nevens het CNV binnen de problemen bij het bedrijf veroorzaken, totdat het min gaat in de transportsector. Niks lag zo wijzen dat deze mannen het vakantiehield betalen weer had. Dat Van der Veen daar net genoeg geld meer voor het. Bij Van der Veen werken zo'n 50 mensen. Een jonkje van 64 jaar wie verwonnen rekken bij een ongeluk met een meermachine in Sumar. Het jonkje wie ontmeen en rekken met een machine in de greppel. Hij is met de ambulance naar het ziekenhuis in Drachten gebracht en daarna in de Greens. Er komt heel iets meer kritiek op het functioneren van het alle afdelings van het Openbaar Ministerie. Het gaat vooral om de parketten die het Aaronier Fuscherre binnen, die in het noorden. Die krijgen een soort doorheen van rechters en advocaten. Justitie levert zaken vaak te laat aan, is onderordende kritiek. Het al klachten hoe loodsoelijst door de vreemdbasis Ljouw, het is Vliedendier flink groeit. In 2011 kwamen er 163 klachten binnen, Vliedendier winnen dat er 241. Mogelijke reden is dat Vliedendier meer flying is als in het hier ervoor. Joen en vannacht kans op wat rein, het wordt 8 graden. Morgen is het bewolkt, maar het blijft meest droog. Het wordt 15 graden en er stiert een matige westenwind.